dit kan niet meer zakken. Dat is gewoon een garantie die ik je kan geven. Jij kan dit ook. Maar hoe doe je dat? Ik ga je dat stap voor stap laten zien. Ook nu, zorg dat je met een wat droge kwast deze hoekjes even inschildert. Heb je ze in ieder geval gedaan. Terwijl je kijkt, gun mij nog een hartje. Ik breng de verf eerst dus bovenin aan. Zorg dat je door die hoek heen gaat. Mag je hier best overlappen op dit stuk. En dan vervolgens doe je de onderkant. Ook daarin mag je door de hoek heen een stukje overlapping doen. Tot aan de hoek. Kijk, zo. Doe je tot aan de hoek. En je hebt dus nu al wel voldoende aangebracht in dit gedeelte. Dus dan hoef je alleen maar met een droge kwast even van hieruit wat verf pakken. Kijk zo. En dan doe ik met de achterkant van mijn kwastje, doe ik dit naar buiten toe. Kijk. Daarmee heb je deze hoek geraakt en hoeft die hier niet vies te worden. Dit moet je proberen zoveel mogelijk schoon te houden, want jij weet niet of er iets kan gebeuren en waar je weg moet en dan is het altijd hier veel te dik. Dus zorg dat je altijd werkt precies op de randen. En dan ga je dit precies op de rand besnijden. Hier. Zo werk je gewoon continu netjes. Dit is precies op de rand. Als je dan net eroverheen bent, kun je met de andere kant zo, dan is het weg. Hou het zo schoon mogelijk. En precies op de rand. Als je dat hebt gedaan, dan ga je precies op die rand bovenop en een stuk van de voorkant ga je al met verf aanbrengen. Kijk, krijgt hij bovenop als het ware een tweede laagje. En datzelfde doe je ook precies aan de onderkant door de hoek onderin en hier bovenop. Nou, de meeste mensen krijgen hier allemaal zakkers. En dat heeft te maken omdat ze nu weer verf gaan pakken voor tussenin en dan wordt hij veel te dik. Dus wat je nu doet is het bovenstuk en onderstuk ga je in elkaar verdelen en dan heb je gewoon voldoende verf voor het hele gedeelte. Ja, ik verdeel hem als het ware over zo. En vanaf die andere kant doe ik hetzelfde zo. Je ziet die slagen er al in. Dus dat doe je deze kant op en de andere kant op. En zo heb je gewoon voldoende verf over die hele paneel en kan die ook niet zakken. En als je dat hebt gedaan, dan ga je die netjes verdelen over de hele deur.